Welkom bij weer een nieuwe aflevering van Wolplein.nl zoekt de haakster van Nederland. Vorige week hebben we gezien hoe Tessa won met haar fantastische Sinterklaas en nu hebben we weer een nieuwe opdracht. De kandidaten gaan een sjaal haken. Ze mogen zelf weten of die langwerpig wordt, driehoekig. Ze mogen zelfs een hele keuze maken aan garen. Ze hebben een hele lijst gekregen, dus ze kunnen helemaal los met creativiteit. Voor sommigen wordt het misschien dan toch wel weer een moeilijke keuze. Maar daar gaan we naar kijken. Ze hebben 2 weken de tijd om de opdracht af te maken. We gaan kijken. Hallo allemaal, ik ben door naar de volgende opdracht. Superleuk weer. En de volgende opdracht is het haken van een sjaal. Nou, ik denk van alle opdrachten dat dat misschien wel de opdracht is tot nu toe die mij het minst ligt. De uitslag van opdracht 5 is binnengekomen. En het goede nieuws is dat ik door ben naar de volgende ronde. En het andere goede nieuws is dat de jury bijna net zo enthousiast was over mijn Sinterklaas als ik zelf. Dus dat is heel fijn om die waardering te krijgen. Daar ben ik heel erg blij mee. Vorige 2 opdrachten eigenlijk. Elke keer in de feedback stonden punten die ik wel in mijn hoofd had om te doen. Maar waar ik gewoon geen tijd voor had. En daar baal ik gewoon heel erg van. Ik wist het van tevoren toen ik me opgaf dat dit een moeilijke tijd was. En ik heb daardoor ook wel echt extra mijn best gedaan voor die eerste opdrachten. Zodat ik een beetje puntenvoorsprong had. En dat heeft me ook gered, denk ik. Maar nu wil ik er wel weer vol tegenaan. Het is dinsdagmiddag. Gisteren heb ik gehoord dat ik weer door ben naar de volgende ronde. En ik sta op niet zo heel erg veel afstand van degene voor mij. Dus ik ga gewoon voor een inhaalslag deze week. Want deze week... gaan we een sjaal ontwerpen. En dat is natuurlijk iets meer in mijn straatje. Een fantastische cursus voor de sjaal zijn binnen. Echt superleuk. Wat ik dus wil gaan doen is met 4 verschillende kleuren een leuk verloop maken. En daarin met bolletjes het verloop gaan maken van een sjaal. Ik vind het superleuk dat ik er nog in zit natuurlijk. Opdracht 6 is een sjaal haken. Dit zijn de bollen geworden. Het is een beetje een cremige kleur. Een hele licht roze kleur. Een koraal oranje. En een neon roze. Ik ga echt voor een wintersjaal. Echt het gevoel van midwinter koud, vrieskou, een beetje sneeuw hier en daar, ijskristallen. Daar ga ik voor en we mogen kiezen of we een driehoeksjaal maken of een rechte sjaal. En ik heb besloten om een driehoeksjaal te maken, maar niet een gewone driehoeksjaal, maar een driehoeksjaal die zo in zo'n toeter uitloopt, zo'n punt uitloopt. Wow. Dus dat is namelijk dat is... Kijk eens, dat is mooi. Ik heb gekozen voor deze 3 kleuren. Het is echt een uitdaging voor mij, maar ook leuk om die weer aan te gaan. Ik had voor de vakantie de haakbijbel gekocht. Maar ja, dat ben ik vergeten mee te nemen. Heel handig. Ik dacht, dat was handig voor deze opdracht. Maar mijn moeder die heeft ook zo'n boek en die heeft mij weer heel veel steken doorgestuurd. Dus daar heb ik een beetje doorheen zitten bladeren. En dan zat ik te twijfelen, ga ik een steek doen met een motief? Waarbij je dan de kleuren constant door heel de sjaal terugkomen. Of ga ik werken met lappen? Dus een deel roze, een deel groen. Ik kwam er niet helemaal uit, dus ik ben wat dingetjes gaan proberen. Dit is uiteindelijk de kleurencombinatie. Van deze heb ik dus het meest. En van dit worden de meest voorkomende accentkleuren en deze. Als kleine accentjes erbij. Dus dit is het. Ik moet zeggen dat deze in het echt paarsiger overkomt. Ik ben al een klein stukje begonnen. Met mijn lichtroze. En daar... ben ik nu met mijn tunische haaknaald mee bezig om de netstits, oftewel de breisteek, te gaan gebruiken. Ik wil jullie even laten zien wat ik tot nu toe heb gemaakt. Al moet ik er wel bij zeggen dat ik niet zo blij ben met wat ik nu heb. Dus dat is dit. Dus dat zijn eigenlijk allerlei verschillende steken. Ik begin met vaste. Dan heb ik stokjes, dan heb ik een nop, dan heb ik opengewerkte steek, dan weer vaste, halve stokjes.
Ja, zoals ik al zei, ik weet het niet. Ik weet het niet of ik er echt heel blij mee ben. Nu ben ik het proefjes aan het maken. Het eerste proefje dat ik gisteren heb gemaakt, dit is helemaal niet het proefje van dit wordt het, maar gewoon een beetje steken aan het testen, is deze. Volgens mij is dit een gebokste, gesloten waaiersteek of zo. Ik weet het niet precies. Ik vind hem te grof, denk ik. Ja, ik was dan een beetje aan het spelen met los, hoe je dan wat meer ruimte misschien ertussendoor. Ik heb iets heel stoms gedaan. Ik heb gisteren een ongelukje gehad met een glas wat viel, wat ik op probeerde te vangen tegen een tafel aan. Dus nu, mijn pinkblessure is over. Ik heb 2 hechtingen in mijn handpalm. Ik kan gelukkig alles bewegen en ik heb gevoel, godzijdank, in mijn vingers. Dus er is niks kapot, daadwerkelijk. Maar ik heb dus wel een hele grote snee in mijn handpalm zitten, waar 2 hechtingen in zitten. En behalve met mijn duim en wijsvinger kan ik helemaal geen kracht zetten met mijn rechterhand, mijn haakhand. Ik heb er wel een hard hoofd in deze week. Ja, ik maak me echt wel een beetje zorgen over hoe dit verder gaat. Nu ben ik zo ver dat ik denk ik voor ga kiezen om een stuk met de granietsteek te doen. Het is simpel of eenvoudig, net hoe je het wil noemen, maar ja, het is wel iets wat ik zelf zou dragen en uiteindelijk vind ik dat dan ook wel belangrijk, dat het iets is wat ik zelf, waar ik zelf achter sta. Dan heb ik een rij popcorn gedaan en dan krijg je hier die hanenpotensteek. Nou oogt die natuurlijk niet helemaal als de originele steek, omdat de originele steek echt qua kleur constant om en om gaat en ik heb hier maar 1 keer de kleurenovergang. Meestal als ik iets ga haken en ik heb geen vast patroon, maar ik bedenk zelf een patroon, dan heb ik het in mijn hoofd zitten wat ik ongeveer wil. En vervolgens ga ik het gewoon maken. Alleen met puntsjaals lukt dat nooit zo goed, omdat ik anders in de hoekjes niet zo goed uitkom. Dus nu heb ik wel een soort van tekening gemaakt. Dat begon hiermee. Nou ja, de kleur die klopte al redelijk. Dit kwam toch nog niet helemaal lekker uit. Wat ik in ieder geval wilde was een afwisseling van verschillende soorten stokjes. Samengehaakte stokjes. Wat losse tussendoor. En dit is het begin van mijn sjaal geworden. Ik vind het wel leuk. Het is niet heel ingewikkeld. Maar omdat er heel veel kleuren in voorkomen, vond ik het ook wel prettig als het patroon in ieder geval wat rustiger was. We hebben het weekend echt al flink doorgehaakt, zoals u ziet. Echt superleuk. Mijn bolletjes die komen echt super mooi uit. Dus echt precies zoals het patroon getekend heb. Zo wordt de sjaal nu ook. Dus daar ben ik echt super blij mee. En als je goed kijkt, dan zie je dat het net lijkt alsof we aan het breien zijn. Ik zit nog even lekker op het balkon van de laatste zonnestralen van de zomer waarschijnlijk te genieten. En het gaat langzaam, het is niet te rap allemaal, maar ik heb mijn eerste kleurwissel gehad. Van blauw naar wit. En in deze witte steek ga ik gaten maken. En daarin komt een hele interessante drop stitch. Ik weet niet hoe je dat in het Nederlands schrijft. Wat ik wel zag, is dat hij een beetje gaat bobbelen, zie je dat? De rand. Dus er zit een steekje in deze gaten. Heb ik denk ik een steekje te veel gedaan. Dus, wat ga ik doen? 3 rijen uithalen en weer opnieuw beginnen. Ja, dat hoort erbij. Dit vind ik echt leuk, dat het zo'n punt is. En die komt dan ook aan deze kant met dat roze. Nou, ik vind het wel leuk. Ik vind het wel een mooie sjaal. Mooie kleuren. En dan als hier dan straks dus ook zo'n roze randje aan zit, dat subtiel wel terugkomt, ben ik eigenlijk best wel tevreden. Leuk. Ik kan wel weer heel enthousiast van worden. Want ik moet zeggen dat ik een beetje na de beurs en al die stress op mijn werk en dan met de combinatie met de haakster doen, was ik wel echt moe. En ik was echt eventjes helemaal eruit. En dan haken is ontspannend, maar voor de haakster haken is eerlijk gezegd toch wel een beetje stressgevend. Het is best wel veel wat je moet doen. Heel leuk. Echt heel leuk. Ik heb mijn doel was dat ik hoopte dat ik een nieuwe kant ontdekte van mijn creativiteit. En dat ik het haken hierna ook heel anders zou beleven. Of een hele andere dimensie van het haken zou ervaren. En dat heb ik echt. Ik denk dat ik hierna nooit meer hetzelfde haak als dat ik hiervoor heb gedaan. Het plan van deze omslagdoek was om een soort gradiënt te maken. Dus hij loopt van blauw naar lichterblauw naar lichterblauw. Naar groenblauw, naar groentinten en uiteindelijk komt hij uit bij geel.
Het ontwerp heet ook Flowers at the Lake, in ieder geval voor nu. En ja, dat zie je ook. Je ziet hier het diepste gedeelte van het meer. En dan wordt het langzaam wat minder diep, wat minder diep. Hier zie je de begroeiing komen en uiteindelijk komt hier een rand van bloemen. Dat was het idee dat ik de hele tijd al had. Alleen ja, gedurende het maken kom je steeds weer tot nieuwe ontwerpbeslissingen. Dus ik had het hele eerste gedeelte, het blauwe gedeelte, uitgedacht. Toen moest ik nog gaan bedenken hoe ik de begroeiing, hoe ik de blaadjes ging maken. En op dit moment ben ik aan het nadenken over hoe ik de bloemen ga maken. Daar heb ik nu een klein opzetje van gemaakt. Het leek me leuk om juist aan de rand nog een klein beetje extra kleur in te brengen. Omdat het toch best wel allemaal blauw en groen tinten zijn. En ik vind het toch leuk om er nog iets van roze in te brengen. Dus hier omheen ga ik met heel fel roze om de bloemenhartjes een randje haken. Daarachter de bloemblaadjes in lichtroze. En dan heb ik ook nog een donkerdere tint roze die daar weer omheen komt. En een rode tint. Maar dan moet ik nog even kijken hoe ik dat precies ga doen. Je kunt hem natuurlijk op verschillende manieren dragen. Je kunt hem dragen als een... eigenlijk net als een soort granny sjaal. Net als een bijvoorbeeld driehoek sjaal. Dat je hem zo een beetje om je heen draagt. Zoals een... zo lekker over je schouders. Pas ik hier mijn werk aan blokken. Kom ik net, ik heb het al een beetje opgeruimd, kom ik net terug. Hebben mijn katten ermee lopen spelen. Dus er zitten haaltjes in en alle spelden lagen net zo. Er zijn er nu al best wel, een paar zitten er nog in. Ik heb al heel veel opgeruimd. Alle spelden lagen ernaast. Hoe staan we er nu voor? Dus ja, van de ene punt helemaal door naar de andere punt. Nog twee rijen van deze kleur en dan ga ik aan de rand beginnen. Dan zijn we echt klaar. Dan moet ik alleen nog, alle losse draadjes instoppen, de sjaal blokken, het patroon schrijven. En tussendoor dus ook nog naar een verjaardag, naar een hardloopwedstrijd, foto's maken, alles opsturen. En dan ga ik maandag, denk ik, gewoon maar naar bed. Ja. Nog even wat werk op de foto zetten en dan zijn we weer klaar. En ik heb net even een fotoshoot gedaan met mijn sjaal. Yay! Het is echt super leuk geworden. Dus ik ben blij met het resultaat en hoe de wol is. Hoe mijn patroon is uitgekomen. Het is echt fantastisch geworden naar mijn idee. Dus ik hoop dat jullie het ook leuk vinden. Zoals je kan zien heb ik uiteindelijk drie randen er langs gehaakt. Dus een rand met deze verlengde vaste met het lichtste roze. Wat nog niet terugkwam. En maar die kleur heb ik apart gehouden zodat die overal helder doorkomt. Een kleur met die wat donkere roze. En dan de krap steek langs de rand in het rood. En dit is hem geworden. Zo, we zijn heerlijk in het park. Ik heb hier wat foto's gemaakt. Ik heb uiteindelijk toch iets anders aangetrokken. Want ik vond dat de rode, daar stak de sjaal niet bij mooi af. Dus ik heb nu deze met een spijkerjasje, maar daar zit ik nu op in het gras. En we hebben mooie foto's gemaakt met de sjaal. Dus we zijn klaar. Ik ben er, ben er echt wel tevreden mee. Dus ik ben heel benieuwd hoe deze, wat de resultaten gaan zijn. En toen dacht ik gisteravond ineens in paniek. Het gaat helemaal niet lukken. Nee, het ging ook echt niet lukken. Dus wat heb ik gedaan? Ik heb de hardloopwedstrijd voor vandaag afgezegd. Ik heb mezelf verplicht gisteravond om op tijd naar bed te gaan en niet verder te haken. Dus vanochtend heb ik de laatste rand eraan gemaakt. De sjaal is nu af. Hij ligt opgespannen, te drogen. Klaar om foto's te maken vanmiddag. Ik heb iemand anders opgetrommeld om foto's te maken. Niet mijn hardloopmaatje met wie ik dat eigenlijk vanmiddag zou gaan doen. Dit is hem dan, mijn sjaal. Het is zondagavond, rond etenstijd. En hij is af. Alle foto's zijn gemaakt. Die ben ik nu aan het uploaden, zodat ik ze zo meteen nog even kan selecteren op mijn laptop. En ik dacht, ik laat jullie even zien wat het nou uiteindelijk geworden is. Nou, dit is hem. En alweer de laatste vlog van opdracht 6. Ik ben heel blij dat mijn sjaal af is gekomen. Dat vind ik altijd het vervelende aan sjaals. Ik vind ze super leuk om te haken, maar het eerste stuk dat gaat ontzettend snel.
En dan kom je bij de rand en dan denk je, nou, dat is nog een paar centimeter. Maar, nou ja, die paar centimeter, dat was wel gewoon 2,5 meter bloemetjes die ik nog moest haken. En daar heb ik gewoon 2 dagen over gedaan, ruim 2 dagen. Terwijl ik dacht dat ik er bijna was. Dus uiteindelijk is mijn hele weekend hieraan opgegaan. En dat is op zich niet erg. Maar ik ben wel blij als ik vanavond alles heb opgestuurd en ik even kan ontspannen. Wel een hele toffe opdracht dit. Ik had al gehoopt dat er wel een sjaal tussen zat, had ik ook wel verwacht. Ik heb een beetje getwijfeld en toen kwam ik ook nog het vlechten tegen. Ik had dat nog nooit gezien, dat heette Jacobsladder vlechten. Moet je maar eens even kijken als je nooit hebt gezien. Op YouTube staan daar filmpjes van. Heel erg leuk. Nou, ik dacht ik ga nog 1 poging wagen. Ik ga het gewoon proberen. Ik heb toch vakantie, ik heb alle tijd. Toen ben ik op woensdagavond wat gaan proberen. En ik dacht, nou, ik denk dat ik dit gewoon moet gaan doen. Ik heb mijn andere sjaal nog niet uitgetrokken. Ik dacht, ik moet eerst maar eens even kijken of dat het echt wat wordt. Anders heb ik daar ook helemaal niks. Dus ik ben die gaan maken. Hij hangt hier nu naast me. Ik heb echt zitten turbo haken de afgelopen dagen, want ik had ook niet alle dagen tijd. Dus het was nog spannend of dat ik het zou redden of niet. Maar uiteindelijk heb ik dit als eindresultaat. Nou, zoals je ziet, dit is die vlecht, die Jacobsladder. Dat heb ik echt nog nooit gezien, maar ik vond het heel erg leuk. Ik heb het via een filmpje op YouTube even geleerd. Ik heb hierin een kabel en heb ik hierin nog een vlecht. Ik heb de randen heb ik omgevouwen en vastgenaaid. En dat geeft dan weer net een leuk extra steekje, zeg maar. En dan heb ik onderaan de sjaal heb ik franjes gemaakt. Nou, deze opdracht heeft me echt wel... zoals dat zeggen, een beetje bloed, zweet en tranen gekost. Het was denk ik voor het eerst dat ik echt, ik niet wist wat ik moest doen. En dat ik mijn keuze had gemaakt, maar dat ik er gewoon echt niet tevreden mee was, om het even zo te zeggen. En daar baalde ik dan wel van. Hier ben ik met het uiteindelijke resultaat van de sjaal. Heel anders geworden dan dat ik tot nu toe had eigenlijk. Maar zoals jullie wisten, was ik daar toch niet echt zo... heel tevreden over. Dus ik ben helemaal opnieuw begonnen. Frisse start. En ik ben granny's gaan haken. En ik ga jullie nu laten zien wat het geworden is. Hier is die. Het is een sjaal geworden. Met granny's. Die ik in een dropvorm eigenlijk aan elkaar heb gehaakt. Ik ben blij dat ik toch ben veranderd. Omdat ze... Als ik bezig ben aan iets en ik voel me er niet echt lekker bij, dan vind ik het ook niet leuk om daarmee door te gaan. En dit is iets geworden wat gewoon beter bij mij past. En dat vind ik wel heel belangrijk om mijn eigen smaken trouw te blijven. Dit was alweer opdracht 6. Dus we gaan de jurering weer afwachten. En hopen dat ik er door ben. De sjaals zijn ingeleverd. 2 weken voorbij, 2 weken voor sommigen met stress. Maar gaat dat de punten beïnvloeden? Deze week gaat Alassasje ons meehelpen met de jurering. We gaan kijken hoe dit verloopt. Ik ben Sascha. Je kunt mij kennen van Alassasje. Ik heb meerdere haakboeken geschreven, onder andere over de gehaakte lappenpoppen, maar ook bijvoorbeeld mijn nieuwste boek Sjaals. En vandaag gaat de opdracht natuurlijk over sjaals, dus ben ik uitgenodigd om als gastjurylid te komen. En ik ben heel benieuwd wat iedereen gemaakt heeft. De puntsjaal van Tessa. De hele jury was het erover eens dat je ontwerp heel mooi klopte. Een goed totaalplaatje. Je hebt mooie kleuren gekozen die aan de ene kant veilig en draagbaar zijn, maar tegelijkertijd toch met een spannend randje. Je hebt het heel netjes gehaakt. Het ontwerp zit goed in elkaar. En er was goed over nagedacht. Heel goed gedaan. De sjaal van Martine is heel speels, maar daardoor denkt de jury wel dat het misschien ook te veel geworden is. De combinatie van de 2 toch wel heftige neonkleuren met de speelse vorm en de grote pompons maken het toch wel een lastig ontwerp.
Dit is de rechte winterse sjaal van Marije. Echt wel een leuk ontwerp. Je kleuren zijn heel goed gekozen. En de simpele Tunische tricotsteek gecombineerd met de ontzettend creatief verwerkte bolletjes sprak ons erg aan. Dit is de sjaal van Wijnanda. Je hebt een combinatie gemaakt van simpele steken met ook uitdagendere steken en kabels. Maar de jury vond het ontwerp erg dik geworden. Je hebt een dubbele draad gemaakt waardoor het wel overkomt alsof het heel stevig en een beetje als een plank aanvoelt. In combinatie met de toch wel lastige kleuren en de franjes die erg lang en niet heel netjes waren, had de jury wat moeite met dit ontwerp. De sjaal van Eline heeft een bijzondere vorm, een rechte sjaal met punten aan de uiteindes. Je hebt verschillende steken gebruikt, wat hem interessant maakt. Daarbij ben je wel in veilige kleuren gebleven, wat het dan ook weer heel draagbaar maakt. In dit geval was dat een goede keuze. Want ik denk dat je met deze sjaal ook mensen uitdaagt om zelf andere kleuren te kiezen. Een leuke sjaal. De sjaal van Susanna heeft ook een bijzondere vorm. Je hebt veel verschillende steken gebruikt, maar ook verschillende garens, wat het heel interessant maakt. Hier en daar lijkt het wel alsof je overgangen naar andere steken wat moeizaam verliepen, waardoor de sjaal her en daar wel een rommelige indruk maakt. En dat maakt wel dat ondanks dat we echt wel enthousiast waren over het ontwerp, we toch qua techniek daar iets van punten af hebben moeten trekken. Wat doen de punten met de tussenstand? Tessa, van harte gefeliciteerd met je winst. Wat ons allemaal betreft een hele terechte winnaar. Je had een ontzettend mooi ontwerp gemaakt waar iedereen direct enthousiast van werd. Je combinatie van kleurenkeuze, de steken, maar ook gewoon de prachtige netgehaakte sjaal was echt een plaatje. Dus superleuk. Vond het ook ontzettend leuk om mee te komen kijken en jullie sjaals te mogen bekritiseren. Echt enthousiast over alle ontwerpen die voorbij gekomen zijn. En vooral heel benieuwd natuurlijk wie de haakster gaat worden. Wil je deze projecten ook haken? Neem een kijkje op onze website. De punten zijn geteld. En hoe spannend is het? Tessa heeft deze aflevering gewonnen met 91 punten. Hierdoor komt ze op een gedeelde plek. Eerste met Eline en zij natuurlijk. Heel spannend bovenin. Maar onderin de top is het ook heel spannend. Want door de punten is Martine met een heel klein verschil afgevallen. Ja, zo gaat de wedstrijd. Volgende week gaan we weer verder. Kijk je dan ook? Tot dan! Thema, zelf iets verzinnen. Het allermoeilijkste van allemaal. Het is zover. Ik heb mijn bolletjes binnen. En ik ga pakketjes even openmaken. Super moeilijk ook meteen, want wat ga je maken? Ik had even niet op de regen gerekend. En mijn pakketje is behoorlijk nat geworden, maar ik ben in ieder geval blij dat ik het ga.